Een van de grootste loftballonnen van Europa is sneun in Dokkum omheen gegaan. Er konden maar liefst 32 mensen mee de loft in. Het zoer de oren natuurlijk al vaker, maar het koer vanwege het waar hield hij net trog in. Maar zaterdag wie het zevier. De brander koer on en de ballon koer de loft in. Nou, dit is de grootste ballon van Europa. En we zitten hier maar zo'n 32 zetten we hier in. En we hingen hier boven het Dokkum. En we hebben een mooi uitzicht over de eilanden, Lauwers Oog. Dus ja, mooi. Wat is zo bijzonder aan deze ballon? Nou ja, elke ballon is hetzelfde. Hè. Het is een formaat, hij is wat grutter. En ja, het verschil tussen een liedske en een grut is eigenlijk de reactievermogen. Een liedske die reageert wat sneller op brand en een grutter wat grutter. Hetzelfde met een auto, nou, hij is een liedse autootje, hij is toch wel een touringcar. Ja, die touringcar gaat al wat trager en dat is bij deze ik zo. Ja, dat is het enige verschil. Verder is alles precies hetzelfde. Ik denk gewoon branden. En is dit de enige of zijn er meer van deze groten? Ja, er zijn er nog 1 of 2 nog een paar in Egypte, er is nog een eentje in Portugal. Maar verder is ja, ze zijn wel een slagje liedser, ja, stukje liedser. Ik ben er ook wel heel vol. Maar van deze ben er maar 3 of 4. Dus dit is een unieke situatie waar we nou in zitten. Nou, voor Jim wel ja, voor mij is het dagelijkse kost, maar voor Jim is het uniek. Maar sowieso natuurlijk, meesten die een ballonvaart maken, dat is uniek natuurlijk. Voor iedereen maakt het natuurlijk van, als het nou maar een liedse ballon, maar een grote ballon, het is natuurlijk uniek iedereen. We gingen gewoon stil, hè? Die gaat voor de fun mooi, zeg maar. En toevallig, joh, mensen die komen natuurlijk al in de buurt van Dokkum, dat is helemaal bijzonder. Ja, ook mensen met Ameland, maar dan geven we dan een beetje die kant op weer. Oh, die kant op is er. Ja. Ja, wat hoe is het voor jou dan om een ballonvader te worden? Wat thuis? Hoe is het dan voor jou om een Nou, geweldig. ballonvader Ik heb te denk ik het worden? mooiste, ik zou hier te krekken, maar het mooiste beroep van de wereld eigenlijk. Maar ja, ik zou even branden, hè, want we gaan naar beneden. Ja. Is het moeilijk aan ballonvaren? Nou, ik zit al als autorijder kerst zit ik gewoon. Alleen maar ja, de theorie is wel pittiger dan autorijden. Daar best wel een jaar bezig met theorie. Er is 4 of 6 verschillende vakken als je leren moest. Ja, maar met autorijden hoeft alleen maar de verkeersregels en dat is het. Maar hier is het volle meer. Er komt ook heel wat bekend natuurlijk. Ja, in principe hoor, ja. Dus in feite hebben we hebben een vliegbuffet. Dus ja, die eisen ben ik gewoon heel streng. Ja. Dus dat hebben we. Nee. Hij bent wel lang voorbij. Nee, die is €5 wat kan.